houdt maar niet op rondom Soldaat van Oranje. Eerder deze week met de storm hadden ze nog dikke pech met het dak, geloof ik. Maar nu hebben ze echt wel iets groots te vieren weer. Nou ja, 3 jaar staat die productie daar in het Theater Hangaar bij Leiden. Zoals de officiële kreet leidt. En iedereen die die voorstelling al gezien heeft, weet dat een vliegtuig daar Dakota een enorme rol speelt. Op een gegeven moment komt dan koningin Wilhelmina daar uitstappen en zo. En wat hebben ze nou geprobeerd? Ze hebben voor elkaar gebokst dat nog één keer een Dakota op dat voormalige militaire vliegveld mocht landen. Dat mocht allemaal niet. Zijn ze weken, maanden mee bezig geweest. 10 prijswinnaars bij RTL hebben mee mogen vliegen. Want RTL is partner in deze musical. En Sky Radio en de Telegraaf, die hebben dat allemaal goed gezien. En vandaag gingen de hoofdrolspelers en een trots producent, Fred Boot, en die winnaars met een echte Dakota landen op vliegveld Valkenburg. Ga je gang. Veel plezier. Geniet ervan, hè? Opa. Ja, dit is fantastisch. 3 jaar voor de producenten en voor iedereen, voor de cast en het hele team. Is dat echt wel een mijlpaal. Ja, man, spannend joh. We zijn net opgestegen en ik vond het toch wel enger dan een reguliere vlucht. Ja. Maar het is top, het is te gek. Potverdikkie man. Ik ging net heel stoer hier naar binnen en ik denk, oh, ga ik doen. Ik klik me vast, hup, daar gaan we. Maar het is... beweegt en bibbert allemaal wat meer dan je gewend bent. Hè? We mogen 1 keer landen op ons oude vliegveld Valkenburg.